Tegenwoordig zie je heel veel windmolens in het land staan en die steken dan zo'n 90 meter hoog boven het landschap uit. En die zorgen voor energie. En in principe is het eigenlijk hetzelfde als bij de molens van vroeger, maar die zetten wel de energie gelijk om. Toch, Ellen? Klopt, ja. Een windmolen zoals we die bijvoorbeeld hier zien, die gebruikt die windenergie meteen om er dus een product van te maken, zoals meel. Ja, en hoeveel windmolens tellen we nog in Limburg? Er stonden ooit in heel Limburg 513 molens. Maar na de Tweede Wereldoorlog, met het opkomen van de industrie, zijn heel veel molens verdwenen. Het aantal molens wat we op dit moment nog hier in Limburg vinden, dat zijn er 96. En dat zijn zowel wind- als water aangedreven molens. Hij staat niet voor niks op deze locatie, deze molen. Nee, ja, we staan hier midden op het plateau van Margraten. Het hoogste punt hier in de wijde omtrek. Als we boven in de molen staan, dan zie je straks ook enorm veel uitzicht. Ja, het is echt meer dan logisch dat die molen hier staat. Ja, het is ook een mooi plaatje, hè, zo tussen die bomen. Ja, dat klopt. Maar die bomen zijn niet ideaal. Ja, hier zien we de bomen van dichtbij. Het ziet er mooi uit, maar die biotoop die er zou moeten zijn, is er daar nog niet, begrijp ik. Hè? Nou ja, aan die kant wel, maar aan deze kant, ja, hier staan de bomen op zo'n 20 meter afstand. En ja, dat is voor de windvang van de molen en om hem goed te laten werken, maar ook om goede productie te laten draaien, is dat te weinig. Ja, zijn er ook regels voor zo'n biotoop? Ja, in de jaren 30 heeft de Hollandse molen eigenlijk opgesteld dat voor optimale windvang van een molen, dat de regel 1 op 100, dus dat betekent dat in de eerste 100 meter mag eigenlijk niks staan. En dan vanaf dan per 100 meter 1 meter erbij. Dus eigenlijk zou je na 100 meter een obstakel van 1 meter hoog kunnen hebben. Ja, maar die staan hier veel te dichtbij dus, die hoge bomen. Ja, dat klopt. En hoge bomen vangen veel wind. Nou ja, en in dit geval houden ze dus de wind tegen, want we stonden net aan de andere kant. Nou ja, toen waaiden we haast weg. Nu staan we aan deze kant en ja, je merkt meteen, ja, ik voel amper wind nu. Ja. Deze molen, daar zit een actieve molenaar op die natuurlijk productie wil draaien. En ja, als de molen amper kan draaien, ja, dan dat is natuurlijk voor zijn bedrijf ook niet goed. Ja, ik kan me voorstellen dat jullie graag zouden hebben dat de bomen wat lager zouden zijn of weg zouden zijn. Dat is niet zomaar te regelen. Nee, ja, daar hebben we helaas ook andere partijen voor nodig. Het is heel erg belangrijk dat het molenambacht, maar ook juist die historische molens die super belangrijk zijn en ook vaak ook beeldbepalend zijn, dat die gewoon worden behouden. Ja, en het is een rijksmonument. En het is een rijksmonument, juist daarom. Alleen maar gebouwen die belangrijk zijn om te behouden, die krijgen juist de status rijksmonument.